De Hommel bereidt zich voor op Sinterklaas. Oderpark genomineerd door provincie. Het is vandaag 12 november. Dit is het PLM Maasjournaal. Aankomend weekend is het zover. Veel kinderen zijn er al druk mee bezig. Sinterklaas komt weer aan in Nederland. Op zaterdag komt hij aan in Nederland en op zondag komt Sinterklaas alweer voor de 125ste keer naar Venray. Leerlingen van basisschool De Hommel bereiden zich voor op zijn komst. Kinderen van groep 3B zochten de route op die Sinterklaas op dit moment aan het varen is. En de leerlingen van groep 3A lazen gezamenlijk een bijzonder stripverhaal over de Goedheiligman. Het is een spannende tijd voor de kinderen. Dit weekend komt Sinterklaas naar Nederland. Heb jij er al zin in? Ja. En heb je je verlanglijstje al af? Nee. Nee. Wat ga je allemaal vragen? Ik ga vragen of ik stickers mag van Sinterklaas en dat ik een boek mag van Sinterklaas en dat ik nog wat speelgoed mag. Wat zijn jullie allemaal in de klas aan het doen om je al voor te bereiden op dat Sinterklaas komt? Allemaal leuke dingen maken. Wat voor dingen? Bijvoorbeeld een verhaaltje aan lezen en zo. Wie vind jij leuker, Sinterklaas of Zwarte Piet? Zwarte Piet, Waarom Zwarte Piet? omdat die cadeautjes brengen. Sinterklaas, Waarom Sinterklaas? omdat hij de baas is. Zwarte Piet, omdat hij pakjes brengt. En Sinterklaas, ik vind ze allebei lief, omdat Sinterklaas zorgt voor geld. Maar niet alleen de onderbouw houdt zich bezig met de komst van Sinterklaas. Leerlingen van groep 8 maken op dit moment een groot knutselwerk dat in het teken staat van de Sint en zijn Pieten. We hebben nu een dak gemaakt met alle pieten erop. Ja, iedereen uit de groep 8 hebben pieten gemaakt om erop te plakken. Het is de bedoeling dat het dadelijk hoger staat in de etalage die we krijgen. En de achtergrond moesten we maken. We hebben er pakjes bij, schoorstenen, zodat het wat echter lijkt. En zo kunnen we tijdens de lichtjestocht ons kunstwerk tonen. Waar komt het uiteindelijk te staan? Jij zei al even kort in een etalage, maar waar dan? Bij de verleiding waarschijnlijk. Wat vind je er eigenlijk van dat dadelijk dit dan van jullie in het centrum staat? Eigenlijk best wel leuk, want dan kunnen we onze kunstwerk toch wel laten zien in het openbaar. Hoe wij knutselen en zo. Wat vind jij ervan? Ja, ik vind het ook wel leuk. Zo kunnen de mensen uit Venray zien hoe groep 8 kan knutselen en nog steeds goed met Sinterklaas omgaat. Het knutselwerk is nog niet helemaal af. Er wordt nog een huis geknutseld voor onder het dak en er komen nog chocoladeletters boven het geheel te hangen. Eind november is de creatie te bewonderen in de etalage van de verleiding. Het bekerduel Venray Nooit Gedacht is vervroegd naar donderdag 21 november. De aftrap is om 8 uur 's avonds op Sportpark De Wien. Ook Volharding speelt de bekerwedstrijd tegen Handel op 21 november, thuis om 7 uur 's avonds. De meeste ontmoetingen uit de derde bekerronde staan gepland op zondag 24 november. Venray voetbalde nog nooit tegen de Brabantse derde klasse Nooit Gedacht uit Geffen. Oderpark is genomineerd voor de Stimuleringsprijs Mens en Cultuur 2013 van de provincie Limburg. De prijs wordt vanaf 2012 ieder jaar uitgereikt aan gesubsidieerde culturele organisaties. Samen met het Openluchttheater in Valkenburg en Parkstad Limburg Theaters is Oderpark genomineerd in de categorie Grote Instellingen. Ja, we zijn zeer blij, want het is toch wel weer een erkenning. En er zit ook een hele interessante geldprijs aan vast. En dat kunnen we heel goed gebruiken. Er zijn 3 prijzen, eentje van 30.000, 15.000 en 5.000. En we hebben 2 grote projecten, want Oderpark staat niet stil. Eén project is het park buiten zelf. Dat doen we samen met de Heidema mee, om het weer in oude luister te herstellen. Met leuke poortjes en prieeltjes. En we hebben het project Educatiepaviljoen. Een extra ruimte erbij voor met name educatie van kinderen. En daar heeft de Kiwanis in Venray al ons een goede aanzet gegeven met een grote actie, was €20.000. Ja, als we nog €15.000 of €30.000 erbij kunnen krijgen, dan gaan we het educatiepaviljoen realiseren.
De genomineerde culturele organisaties zijn er volgens de jury het best in geslaagd om op creatieve wijze meer bezoekers te trekken en meer eigen inkomsten te verwerven. Alhoewel het geen gemakkelijke tijd is voor de kunst en cultuur, is Oderpark volop in ontwikkeling. En daar is volgens voorzitter Fred Welsje wel een verklaring voor. Ja, nou kijk, we zijn natuurlijk geboren als organisatie puur uit vrijwilligers. En zo langzamerhand, stap voor stap, zijn we ook een professionele organisatie geworden. Dat betekent dat wij altijd nog gewend zijn om met heel veel vrijwilligers het werk te doen. Dat betekent dat de aandeel van subsidies van overheden maar een beperkt aandeel is van het totaal. En dat is natuurlijk de redding, want wat gaat terug op het ogenblik, dat zijn met name de subsidies. En dat raakt ons minder dan menig andere kunst- en cultuurorganisatie. Er is nog een Venraisinstelling genomineerd. In de categorie kleine instellingen maakt zangvereniging Venrode kans op een prijs van €5.000. Tot zover dit PLMA-journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met woensdag 12 uur 's middags. Woensdagavond is er een uitzending van Venray in bedrijf aan tafel. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht verloopt droog en wolkenvelden maken meer plaats voor opklaringen. Morgen overdag is het droog en het wordt vrij zonnig. De temperatuur komt uit op zo'n 10 graden. Ik wens u nog een fijne avond en tot ziens.